De Stichting Vrije Recreatie heeft in Friesland zo'n 100 Lietse campings ondervallen. Binnen te spreken over de plannen van staatssecretaris Wiebes van Financiën. Hij wil de BTW voor deze campings verhegen van 6 naar 21%. En dat viel deze campings een protemeeske maar een Lietse beurs loeken. Al die trof de hegere belasting net met komen, zodat gewoon Lietse campings de kop kastje. Door een botsing op de A31 bij Dronriep had de dik justitie een skof dicht west. Automobilisten die vanuit Frencher kwamen moesten omrijden. Er stiert door het ongeluk een file. Een bestelbusje wie een botsing kwam bij een Hienstewijn. Een van de inzittenden van de bestelauto rekken verwoenen en moest naar het ziekenhuis het hinderrekker licht verwoenen. Het Rijk wil met Friesland zo gauw als mogelijk aan de slag om otters beter te beschermen. Het kabinet wil zo'n oerstek plakken dat de beesten het vaakst deerrieden worden aanpakken. Dat scheelt staatssecretaris Dijksma in de Tweede Kamer. 14 oren plakken, maar de jelwiet wat een zandje veiliger maken wezen. Doen en vannacht kalm waar, bewolkt en meest droog. Het wordt een graad strijden. Morgen bewolking, wat ruimwetter. Middags de zinnen erbij. Het wordt 8 graden en het ziet een matige noordwestenwind.